Sport is voor veel mensen een belangrijk onderdeel van het dagelijkse leven. Buiten dat het een manier is om afleiding te vinden, is het ook een goede manier om je energie kwijt te kunnen. Daarnaast leert sport ook veel belangrijke lessen, zoals discipline, respect en teamwork. We gaan vandaag kijken hoe het zit met de sportgelegenheid hier in Oostburg. Is er veel sportgelegenheid in Oostburg? Voor de scholieren of voor de inwoners? De jongeren. Voor de jongeren. Ja. Er is behoorlijk sportgelegenheid, maar er is wel wat minder keuze als je in de stad hebt. Wat voor sport kunnen hier beoefend worden? Stel veldsport, dat is voetbal natuurlijk en de korfbal. En de sport worden hockey niet. Dan is er atletiek natuurlijk ook nog buiten. Alle atletieksporten hier op de atletiekbaan vlakbij. Dus dat is ook heel mooi dat dat er is. Dat zijn de veldsporten eigenlijk. Tennis, hierachter. Hockey is er niet. Dan hebben we een heleboel zaalsporten, maar dat is voor hier ook beperkt wat er gedaan wordt. Er is geen handbal, er is geen basketbal, er is wel volleybal, er is wel turnen binnen in de sport. Squash is sporadisch individueel. Badminton is er ook. Ja. Walk little walk, small talk, big thoughts, gonna tell them all just what I want. That street, two streets, I see you and me hanging on the empty swings. Count high, low, don't worry, my eyes are closed. I'm the Superman and it's my show. One shoe, two, gonna kick with my In hoeverre heeft jong talent hier de kans om zich te ontwikkelen? Ja, als je echt naar de topsport wil, is dat heel moeilijk in Zeeland. In Zeeland ben je al gauw, en Zeeuws-Vlaanderen ben je al gauw een topper. Natuurlijk de beste van jouw leeftijdscategorie, zeg maar. En om je echt goed te ontwikkelen heb je gewoon tegenstand op jouw niveau nodig. En die is er natuurlijk in Zeeuws-Vlaanderen of in Zeeland is die er minder aanwezig. En dat zie je ook met een stel talenten hier in de streek. Die gaan Zeeland in, België in, Brabant en Zuid-Holland in. Om genoeg competitors te krijgen om op niveau te trainen en te sparren. Ja. Is er behoefte aan meer sportgelegenheid? Ik denk het wel, ja hoor. Ik denk dat het voor de jeugd toch wel mooi is als ze meer keuze zouden hebben. Als er meer zaalsporten, meer veldsporten zouden zijn. Als er hockey was, als er basketbal was. Don't stop giving me